Hey, goedendag alle. Mijn naam is Corny en mijn vader ik hier vandaag bij Lebenswasser kwijt zijn, bij in de studio en met mijn levensgeschichte metdelen. Ik ben bij Zwift opgewassen. Mijn ouders waren knals Peiters van Berwil. En ik was een heim op wo dat christelijk toe ging. Mijn ouders waren allemaal zo bezorgd om dat we zullen Jezus nu volgen. En dat we zullen den Herrn als persoonlijke heiland gaan. Mijn dad had allemaal veel arbeid, hij werd allemaal zeer druk, hij had niet zo veel tijd voor mij. Maar daarna werd hij bezorgd dat we Jezus weer nu volgen. Ik ging naar de school en ik zie ruim 11 jaar, bij 12 jaar naar school gaan. Ik probeer allemaal zeer voorzichtig te leven in mijn leven. Ik probeer niet dingen te doen waar ik wist wat de aardig waren. Ik probeer niet vlieg weer te gebruiken, ik probeer voorzichtig te leven. En ik wist wat raak en wat aardig weer. En hiermee zei ik niet dat ik bekeerd weer, maar ik probeer voorzichtig te leven. Als ik opwassen deed, ik had veel vrienden in de school. En als ik 16 jaar oud was, kwam een vriend naar mij. We werden Weihnachten, meldde de hele dag zo was. Hij mij vroeg zei maar aan met wil voeren. En we wilden met je ram voeren. En ik nam dat aan, ik voerde maar aan met. En als ik maar aan met voeren deed, dan bood hij mij alcohol aan en hij bood mij drugs aan. En de eerste paar maal zette ik dat af. Als de avond alleen ging, dan de tweede maal als hij mij drugs aanboden deed, dan nam ik dat aan. Ik nam dat aan, zo ik nam die avond drugs in mijn hand, ik nam dat aan en ik nam ook alcohol aan. Werd voor mij wat vreemd, maar ik had dat geproefd. En ik had het schon gewoon en zo, dacht ik dan zo. Als ik weer ging dan in mijn leven dan, ik brak dat weer, ik kwam een beetje weer aan. Weer van mijn vrienden, met wem ik hulp weer aan de India, die zeiden te mij, ik zal oppassen wat ik deed, want ik moet geen licht gefesselt worden aan de drugs en de alcohol. En mijn lach had het allemaal even eind en ik zit hier en maar dat wat ik op hier, maar allemaal ik is wel, wat ik uit een venster uitsmiet, uit een voertuig en dan zijn we door met dat. En dat is wat ik hier zie. En dat werd aber niet zo einfach als dat en dat blijft niet zo dat. So ik kwam er weer aan in dat leven, ik ging allemaal dieper doen aan, ik brak dat. En mijn ouders maakten dan een dag de entscheidung dat ze mij mal gluten van het gezaad vastnemen en ze wilden mij los Mochis in Aloha schicken. Dat is ruim 15 Stunden af van hier. En dat is wat ze deden. Mij werd vastgenomen van het gezaad. En mij werden los Mochis gevierd. En als ik op een weg weer, wo we voren deden, dan ik zat vast in 2 plaatsen en ze hadden mijn hengd opgesloten. En ja, mir zeer vast opgesloten en dat deed me zeer weh. Dat ik toen moest dort zitten. Dat zag zo ik weer een van de slechtste mensen in deze wereld. We werden nog een dit jaar weer wat dit gemaakt wat ook metvoeren. Ze deden een woordaanleiding voor mij. Dat gezegd wordt met de heng lossluiten. En ze deden dat en dan ging het nog net of beter. Als we starten zo weer in Los Mochis in Aloha, dan deden ze mij door een centrum aan en ik moest door een office aankomen eerst. En ik moest geschreven dat we worden, dat ik er een jaar bij bleven. En dat moest ik geschreven. Zoals ik er ben weer, deden ze mij de eerste 4-5 dagen in een nate stoven aan. En de stoven aan, ze doen dat weer hem uitnichteren. Maar für mich wäre das nicht ganz das dort, wegen wir waren vielleicht eine 10 Personen bei. Und wir hatten da doppelstock gebaden. Wir haben eine nahe Stube, hat keine Fenster drin. Und du wirst bis eine eiserne Spruten der, das was du wir. Und unsere Bootstube dabei, da werden 20 Liter Arme in der Märzstube. Und riecht nicht schön dabei. Und das hat sowieso dabei nicht drin. Was ik toen aan die stark weer, de eerste 3 dagen, 4 dagen waar ik toen aan ben weer,
Dan deden ze me in een andere stoel neer, waar de alle insassen de band waren, de andere alle. Daar waren een ganze Heer Menschen band. En dat werd uitgegeven, ik geloof ruim 80 personen. En ik weet dat we niet ruim 150 personen band waren. So dat werd een vol band. En als ik de band weer een stukje was van de week of zo weer, dan vang ik de band aan de Bibel om te lezen en ik las de pinklich. En als ik die lezen deed, dan kwam nog maar aangesteld en te mij en ze zeiden ik zal op jukte zich lagen, maar dat hield hem niet aan. Dat werd echt wat kouder, ik zou maar andere boeken lezen. En dat werd niet christelijk de band. De band wordt moest we veel zetten en op een stage wordt gereed van de insassen, de krak wat de band weer, de reden door. En die wordt de reden dat we meest alles bis een slechte weer gebruikt. Ze deden veel vliegen over ons als persoon, wat we te harken deden wegen, wat we van los te houden. Man wie de band weer, en man die niet harken deed, wat zij zeggen, wat we zullen doen, of wat we dat zullen. De band worden zij zeer leicht die stroeven. En ze worden die zeer leicht gekield. De band wordt zeer leicht gekield. Maar er wordt op Chile dus die doel gezet voor gewisse tijd. Dat weer aan de stroef. Dat weer niet fijn de band. Dat eten wat we daar hadden, de band, dat weer niet wat vollständig. So, we hadden niet verwonderd het eten niet. Ik weet een klein beetje wat hongeren is. Ik had het een beetje gehongerd. En dan hadden we alle geschaft, niet zo? Ik weet dat het wo we eten, dan, ik denk nog 3 dan, du weer een Amasch, wat die mensen eten vielleicht niet gleich, en dan ze dat een drank aan nennen. En dan kunnen die dat eten wat mensen dan niet gewild hadden entscheiden, en dan brachten die dat de Schwein, zo wieder, niet zo? En du weer een persoon bij, die blijven zo hungrig. Ze gingen te tijden, ze willen bij den armen eten nemen. Ze willen de eten nemen en ze weer niet vol geworden. En dat schafft niet. Wanneer die Angestellten dat sagen, we zullen gleich gekield krijgen, dan ze zeggen, die zullen dat niet doen. Zodat we zo kalt gezond ben. Als ik dus een langere tijd ben weer, dan vroegen ze mij een dag, als ik wil in de office schaffen voor eind. En dan zag ik wel donations aannemen. En ik schafte ben in de office, ik had een stukje geschaft. En al die wat in de office schaffen kon, die hadden een beetje beter eten, so die hadden het liefst dan ook schwabbelen. Dan hebben we de schwabbelen gekregen, dat werd een beetje wat beter. En als ik in de office schaffen deed, we waren ruim 3 maanden omgegaan, dan weer mijn broer door. Hij kwam mij door bezoeken, hij kwam kijken wat dat weer. Ze kan dat zelfs niet, maar ze kan mij door bezoeken. Als zij door weer, mijn broer door weer, hij weer maar een andere persoon helpen van een prediker vanuit de stad. En als zij door weer, dan valt me op eenmaal zo bij dat ik wil een brief schrijven en dan een meegeven aan mijn ouderen in het huis. En ik wist dat ook, wanneer ik een brief schrijven, dan wil ik mijn arbeid in de office verliezen en ik wil ze verkield krijgen. Dat wist ik uitwendig. Maar ik even nooit meer dat. Ik schrijf een brief. Dat duurt niet lang. Ik had zo hastig meerdere bladeren volgeschreven. En ik nam die bladeren en knutste die top als een beetje meel. En dan geef ik mijn broer dat. En dus dat kon ik dat dan met een huis schicken. So, als hij door schwach werd, had hij dan vielleicht nog een week of 2, ik zie niet ganz sicher, doorheen war. Dan deden ze mij eruit. Als ik dus, dan deden ze mij eruit. En als ik door spuiten weer, dan ben ik me verder dat ik echt maar wil met drugs en alcohol leven. Ik wil dat niet meer doen in mijn leven. Als dan ik thuis weer, dan weer een maand vergaan. En ik ben vrij gebleven van drugs en alcohol. En dan kwam een vriend een dag en dan vroeg hij mij als ik wel met hem metvoeren. En ik zei, ja, ik wil met hem met. En ik deed dat. En hij vroeg me als ik drugs wil en alcohol en ik nam dat aan. Ik nam dat fris aan en ik val terug in dat leven dan. En als ik in dat leven weer, dan met mijn ouderen een dag de entscheiding dat ze mij weer naar Canada schicken. En ze hadden de entscheiding gemerkt dat ze mij weer gaan schicken met een baas.
So, wenn ich noch mal nach Kanada fahren, reisen mit einer Bus, wo ich nicht sein, das ist ein langer Trip. Aber dort hat ich geschafft. Und das ist echt schwer, dann sage ich mir, du eine Arbeit. Und ich sage mir, du ein Apartment zum Wohnen. Und ich sage mir, du eine Kirche. Wir können zur Kirche fahren und wir können mitmachen. Ich war hier nicht abhören, mit meiner Geschichte vertellen, und dann war ich in der zweiten Part, wo ich wieder gehen mit das.